Het is dinsdag 24 maart, de dag dat. Obama docht nog even op ziekheid naar zijn Frieske vaarhouden, de Obama's. En de nachtfroos de herten van de reetrieders weer flink op hol brengt. En wij bij praten hoe de schrik van elke nien, de doorwaarder. Neemt u ook genoegen met een melk opschuimen? Goeien en welkom bij Bient. Frieske sporters binnen al volop onder train voor de Special Olympics die in juni in Friesland houden worden. Joen volgen we zwemster Aaltje van der Iest en haar coach Barbara de Loor. Stapje voor stapje. Ja. Gaan jullie samen? Ja! Wauw! Joe! Maar zien beelden van vjochtjende hines in de Oostvaardersplassen lukt hij de meeste bioscoopbeziekers eer naar een natuurfilm. Filmer Ruben Smit zette een topprestatie deel in de film De Nieuwe Wildernis. En op dit stuit maakt hij opnames in het Lauwersmaargebied en op het waard voor een nieuwe natuurfilm. En deze maakt in 2018 in de bioscoop te zien wezen. Zorg naar een reportage van Henk de Biesbeek. Ja, dit is geniaal. De brandganzen die hier in de Eesmerkeeg zitten, die komen eens in de zoveel tijd even drinken. En dan komen ze massaal als een soort Boeing overgevlogen om hier in het water te gaan poedelen. Ja, ik schrik iedere keer weer van het geluid. Het is echt fantastisch. Het is geen romantiek. Het is niet Ruben gaat met zijn camera even het veld in en hij schiet een paar plaatjes. Nee, het is echt heel hard werken, hele lange dagen maken en ook behoorlijk gek zijn. Ruben Smit is de grote man achter de succesvolle film De Nieuwe Wildernis. Haast 3 jaar filmen hij de natuur in de Oostvaardersplassen bij Almere. Meer dan 700.000 mensen zagen de film in de bioscoop. En de tv-riegen wie net minder succesvol. Deze maanden maakt Ruben opnames in Friesland. Op zoek naar het verhaal van het Waard en de Lauwersmar. En daar zal het echt om gaan. Vind ik een zilvermeeuw met een verhaal? Vind ik een gewone zeehond met een verhaal? Dat is echt de uitdaging. En onderwerpen genoeg. Licht is waanzinnig. Landschap is prachtig. Maar nou nog die dynamiek en ook die dramatiek. Want een zeehond met een verhaal, wat denk je dan aan? Nou, je kunt je voorstellen dat bijvoorbeeld een grijze zeehond, jong, dat wordt geboren begin december, midden in een sneeuwstorm, verdwaald raakt, zijn moeder kwijtraakt, uiteindelijk ergens op een zandplaat ligt te wachten en dan komt moeders of niet. Want er gaan er ook vele tientallen, honderden dood ieder jaar. Dat is de dramatiek. En als je dan een zeehond zou treffen die ook nog herkenbaar is voor het publiek, dus eentje met een rare vlek op zijn kop bijvoorbeeld, ja, dan kun je daar weer eenzelfde gevoel bij krijgen als bij het zwarte veulen van de Oostvaardersplassen. In De Nieuwe Wildernis kwamen ook behoorlijk wrede wilden voor. Ja. Verwacht je die hier ook? Nou ja, kijk, sommige mensen vinden het vreed. Het hoort bij die natuur. Ik heb zelf enorm, ook, het klinkt gek, maar ook genoten van de dramatiek. Dus op het moment dat beesten doodgaan, dan is dat pijnlijk om te zien, maar het hoort er hartstikke bij. En ik verwacht in de Waddenzee ook ontzettend veel van dat soort momenten. Of het nou bruinvissen zijn die dood aanspoelen, of de gevechten van grijze zeehonden, kluterkuikens die verkleumen. Kijk, maar dat is nou juist het beeld van de natuur die je ook moet laten zien. Het is af en toe keihard, maar ook heel mooi. Krijg je ook op een gegeven moment het gevoel, ik moet de natuur beschermen? Nee, ik heb... Oh, jongens, dit moet ik even filmen hoor. Nou staat de vogelkijkhut Ja, een paar 100 meter verderop. klopt. Toch kies je hier voor een plekje midden in de natuur. Waarom? Ja, nou kijk, vanaf de vogelkijkhut kijk je er vanaf de zijkant op. En die grutto's staan allemaal mooi met hun pootjes en met name hun borst ook in de wind. Zodat ze als een soort windvaantjes mee kunnen bewegen. En vanaf die zijkant is het licht net niet mooi. Bovendien kan ik die rietkragen er niet achter krijgen. Dus ja, het is heel bepalend van hoe je shot wordt. En ik kan daar ook niet laag zitten en hier wel. Het is een kwestie van ervaring lijkt mij. Ja. Hoe leer je dat?
Ja, gewoon heel goed leren kijken. Dus ik ben van oorsprong fotograaf. En ik film ook vanuit mijn fotografie. Dus eerst moet de compositie goed zijn en het licht. En dan pas ga ik filmen. En je ziet toch bij heel veel filmers dat het verhaal zeg maar, in eerste instantie belangrijker is dan het beeld. Bij mij is het vaak andersom. Net alleen nog de natuur zelfs is het dreig op beeld vast te lezen. Er komen heel wat meer hobbyfotografen die vinden dat ze liekevolle rjocht had mooie plaatsjes als de beroepsfilmer en ze nedig zijn camera's onder kant zetten. Omdat in Nederland toch een beetje de mentaliteit is van wat hij doet wil ik ook of mag ik ook. En dus ik moet heel vaak opboksen tegen mensen die heel graag in verboden gebieden willen. En dan moet ik proberen uit te leggen dat ik met een film bezig ben die misschien wel vele honderdduizenden mensen kan bereiken. Ja, daar komt wel eens wat frictie bij, maar meestal kan ik het goed uitleggen. Ik ga een timelapse maken van die mooie wolkenluchten op dit moment. Een timelapse betekent een stop-motion filmpje waarbij je in dit geval 2 seconden een foto maakt. En die monteer je later tot een film. Waardoor je in dit geval processen zoals wolkenluchten die voorbij drijven versneld weergeeft. En het is echt een fantastische dag voor. Met heel snel voorbij drijvende wolken, met veel wisselende lichten. Echt waddenweer. Natuurfilmers die leeuwen volgen of apen, die spreken vaak van een band met de dieren. Ja. Heb jij dat ook? Ik probeer altijd wel een band op te bouwen in de zin van dat ik er ben en dat beesten me accepteren. Zo van, daar heb je de idioot weer met die lange lens, maar voor de rest niet. Ik heb het in de Oostvaardersplassen ook vaak meegemaakt. Mensen hebben me het ook vaak gevraagd van, heb je die vos gevoerd of heb je gezorgd dat die tam werd? Dan zeg ik altijd nee, als je dat doet, dan betekent dat het natuurlijk gedrag verdwijnt en dat ik niet meer de beelden kan maken van een vos die echt zijn ding doet. Dus ik heb een band, maar meer, ik noem het soms wel eens een beetje een spirituele band. Dus een band waarvan ik het gevoel heb van, dit is een soort wederzijds respect. Ze weten dat ik er ben, geen gevaar, dat is het mooiste. Zoveel met de natuur, zo vaak in de natuur. Ja. Komt die natuur je niet eens je keel uit? Nee, kijk, voor mij is die natuur echt een enorme inspiratiebron. Kijk, je moet oppassen dat, zoals in mijn geval, niet een situatie ontstaat dat het te veel je werk wordt. Dus dat je te vaak momenten hebt waarop je echt naar de uren zit te kijken. Nee, want dan hou je het nooit vol. Ik merk ook dat als ik veel buiten ben en veel aan het draaien ben, dat ik ook echt me lekkerder voel. Als ik weer 2 of 3 dagen op kantoor zit, dan moet ik er weer uit. Dus het is voor mij een manier van leven. Ja, en Ruben Smit die verwachtte dat er Griff nog 3 jaar nodig had in Friesland om die film uit te maken. En dan zal die in 2018 in première gaan. Ja, Friesland is in juni de gastheer van de Special Olympics. De wedstrijden voor sporters met een verstandelijke beheiding. In de onderin Den uit daar volgen wij een paar van die sporters. En Joet gaat het om zwemster Aaltje van der Iest. Die coach werd terug aan het reetriedster Barbara de Loor. Hey Aaltje, kist ook Barbara? Ja, ik ken Barbara heel goed. Ja? Waar kist daarvan dan? Van schaatsen. Hij wist niet wat ze woen had. Ja, Deze is moeilijk. deze is moeilijk hè? Ja. Gouden medaille. Gouden medaille. Op de 1000 meter. Op de 1000 meter. Ik zeg het gewoon stiekem vol hoor. Dat is een beetje die tweede coach hoort hè? Ja. Maar Bob is mijn coach. zeg. Ja. Laten we dat niet vergeten, hè? Maar ik kan je nog wel wat tips geven. Ja. Hoe we die gouden medaille gaan winnen. Ja. Hè? Dat is goed, ja? Dat is goed. Ja. Maar daar ren ik al aan. Goed ingezwommen. Ja. Ben je warm? Ja. Spieren warm? Dames, we gaan zo oefenen voor de Special Olympics. Niet iedereen doet mee, maar we kunnen wel allemaal mee oefenen. En dan ga ik jullie tijden vandaag even opnemen hoe snel jullie kunnen zwemmen. Kom maar Bimmy, hoofd achterover. Ja, en dat is het. Dat vind ik zo heerlijk, dat ze doen wat ze leuk vinden. Ja. Ze komen hier ook
omdat ze het leuk vinden. Hé, maar als jij start, hè, en je moet zo snel mogelijk naar die finish, waar denk je dan aan? Weet ik niet. Gewoon nergens aan denken. Ik weet het niet waar Nee? ik aan denk. Je denkt alleen maar zo snel mogelijk naar die Ik finish. denk wel van, als je zo slag doet, dan denk ik om daar 2 handen aan te tikken. Oh ja, En met beschral 1 hand. Daar denk ik wel aan. Ja. Bob, we staan klaar voor de start. Oké, wat is de tiert? 1:23. Is dit een goede tiert, Aaltje? Dat is een goeie tijd. Oké. Is hier een medaille maar winnen, Tingst? Ja, denk het wel. En wie is je favoriete zwemster? Of zwemmer? Ik denk. Pieter van der Hogeband. Peter van der Hogeband. Dat meen ik al, ja. Die is wel goed, hè? Ja, die is goed. Die had een soort medailles won. Ja. Hoeveel medailles is het ook won? Ik heb wel eens 3 medailles gewonnen. Hoeveel medailles ga jij winnen zometeen bij de Special Olympics? Waar ga je voor? Weet ik niet, eens afwachten. Maar waar droom je van? Weet je wat ik belangrijk vind? Nou, Meedoen vind ik belangrijk. dat is ook heel erg belangrijk. Maar als het beloond wordt met een medaille, dan is het nog mooier, hè? Ja. Het lukt niet altijd. Lukt maar niet je altijd? dan krijg je een vaantje. Ja. En hoe is Bob als coach? Bob als coach, daar zie je heel goed in. Maar hij maakt het ook wel eens grapjes. Dan kerst ik wel mijn laatje. Maar wie? Maar Bob? Ja. Ja? Dat is wel een grappige man. Oh, ja. Ja. cool, hè? Nou, komt helemaal goed, Aaltje. Ja, Dus, ja. kom goed. Maar hoe is mijn aaltje, Bob? Hoe gaat dat? Dat zeg ik van Aaltje. Aaltje die komt hier eigenlijk elke morgen en dan is zij zo vrolijk. En nou, dat straalt ze op uw oor. Dus dat nemen wij oor. Ja, Aaltje? Ja. Ja, helemaal Neem hier. stoer. Ja. Oké, dus Dovi is hij een goede coach. Ja. En jou werk je graag. Ik vind haar een goede zwemster. Nou, dit is toch een topduo. Nou, ja, toch? Ja, topteam. Morgen zorgen we nog een paar toppers in actie. Voetballer Jeffrey van Uffelen die gaat dan onder gong met zijn coach. En dat is Foppe de Haan. Ja, toen komt haast elke nieuw wel eens een keer een oormaning krijgen. Krijg even te vergeten te betalen. Of misschien krijg wat te min saldo op je rekken. Kan al hier gebeuren. Op dit stuit rennen zo'n 140.000 mensen in Nederland achter met het betalen. Nou, en als dat dan te lang wordt, dan wordt er een incassobureau inschakelen. Die stuurt dan eerst zo'n enge brief, maar van die juridische teksten en driegende taal. Dat het ook oorskin de bewijst het bureau incassade. En om tafel zit hier de directeur van de Spal Otter en mijn verste kost, Gees Duursma, ondernemer. Ja, als we het eerst even hebben hoe die mensen niet net betalen, is dat de grootste nachtmerrie uiteindelijk van een ondernemer? Nou, het is goed vervelend. He, nou, die je net betaalt voor diensten die je leveren. He. En daar ben ik bedrogen, die gaan gewoon failliet aan. En op een gegeven moment mag ik nou meestal net betalen. Ja, dan houdt een keer op. Nou, daar heeft een restaurant. Ja. Dan moet je vrij rap betalen. Maar dan Ja. kom ik wel eens grotere clubs, denk ik. Die krijgen dan achteraan rekenen. Hoe gaat het suks? Nou ja, over het algemeen valt het mooi. En we zijn vlot, ik maar factureren. Maar we hebben wel zien dan gebeurt er wat, of ellende, of failliet, of ja, dan houdt het op. Dan is het fut. En de buurs is, ze het eten al op, hè. Dus we kunnen net weer waarom hebben. Maar doet dat dan een incasso? Dan, we hebben het de nood dan nog geen gebruik van maken. Nee. En wat doet dan? Mijn man belt zaterdag onder 7. Ja, echt hier? Ja. Ja, dan bruidspaden. En wat zei hij dan? Nou, dan om morgen 10 jongens even bellen. Dat ze lekker op de bank zitten. Ja, een beetje uit het gemak hellen. Ja. En komt het er vaak goed? Ja. Het is het algemeen altijd goed kan. Maar we hebben wel eens een bruidspaar gehad die gooide echt de spaarpotten van de band bij ons op de tafel. En ja, dan begrut het me dat ken uit. Ja. Maar ja, aan de andere kant,
voor een bruiloft, je weet wat het kost. Je hebt feest aan, dus ja, dan moet ik betalen worden. Ja. Maar de moraal van het verhaal is, want daar schrok ik van zo'n 140.000 mensen. Ja, Is dat nou een heel soort? Wat is nou, die het indruk? komt steeds meer voor. Ik denk dat Paul er wat meer over vertellen kan. Maar meestal, ja, je kunt natuurlijk ook peggen. Hè? Dus dat wij hebben wel eens een bruiloft die wordt annuleerd. Omdat beide aanstaande zonder werk komen te zitten. Oké. En die zeggen dan van, nou ja, het feest kan het logien, want we zitten beide zonder werk. En ja, dan kan het net. En bist dan coulant? Ja. Ja, nee, maar ja, je wil pech, hè. De bruid kan ik de voet breken en dan get ik hoor. Okay. Nou, de man die het ik dagelijks, dagelijks hier wel moeten krijgen, hebben net dagelijks meer op paard gaat. Want jou hebben 4 vestigings van Incassade. 5. Ja, 5 ja. Dat is in het Fries, maar het klinkt 4, maar het is 5. 180 mensen. Ja. En u gaat zelf ook nog wel eens op pad, hè, als deurwaarder. Nou, meestal op route als ik dan van Amsterdam naar Leeuwarden ga of andersom, dat ik nog onderweg wat meepak. Waarom doet u dat? Nou, ik vind het gewoon leuk. Het is, je komt aan de deur. En wat ik met name het leuke eigenlijk aan mijn vak vind, als er mensen die doen die deur open. En nou, dan zeg je met Paul Lotter, ik ben de deurwaarder. En sommige mensen worden dan boos. Dat vind ik natuurlijk niet leuk. Maar als je ze daarna door uit te leggen van luister, ik ben hier nu. Kunnen we er niet gewoon over praten om het op te lossen. Dan zien ze van nou, hij ziet er best wel redelijk uit. Het valt wel mee. U bent wel een grote man. Als u gaat staan, hoe lang bent u? Ik ben 1,90. 1,90? Nou, ik ben ook niet echt representatief voor de deurwaarders op ons kantoor. Wij hebben ongeveer de helft vrouwen. Oké. Dus, bewust? Nou, het is iets wat groeit. We hebben er veel en dat trekt elkaar aan, denk ik dan maar. Ja, we gaan het dadelijk hebben over uw aanpak. U heeft ook allemaal dingen meegenomen. Maar ik wil eerst even weten, is het die 740.000 mensen, is dat inderdaad een flinke toename? En is de sfeer ook anders geworden afgelopen jaar? Ik denk dat het meer een verandering is geworden. Wat je voorheen eigenlijk al zag, is dat mensen in de schulden zaten over het algemeen in de wat lagere inkomensklassen. En wat je nu ziet is dat er veel middenklassen in zitten. Zoals Geesje ook al zei, mensen die hun werk verliezen. Echtscheidingen. Het huis staat onder water, je wil verhuizen en dan heb je een probleem. Dus we zien dat de klasse die eigenlijk normaal geen probleem had, die hadden geld genoeg, die werkten hard. En die hadden misschien wel eens een probleem als de auto kapot ging, maar die lost dat wel op. Ja, die hebben nu een probleem. En wat tref je dan aan als je aan de deur staat? Mensen zoals wij hier aan de tafel zitten. Nee, maar hoe zijn ze? Hoe zijn ze er aan toe? Nou, geschrokken vaak. Ze vinden het niet leuk. Er zijn mensen die duiken ervoor weg. Die hebben zoiets van, ja, ik gooi die envelop maar weg. En we maken het natuurlijk ook wel eens een keer mee dat de vrouw die weet het wel en die laat de man niks weten of andersom. Oké. Nou, dat is heel erg schrijnend natuurlijk, want hoe verder het gaat in het werkproces, hoe vervelender het kan worden. Dus wij proberen het zo vroeg mogelijk met mensen in gesprek te raken, want dan kan je het pas oplossen. Zullen we even kijken naar een excess? Dit hadden we bedacht en diezelfde dag, vorige week dus, gebeurde dit in Rijswijk. We zien hier dus politiemensen komen, want er is geschoten op een deurwaarder. U heeft dit denk ik gevolgd. Is dit uw grootste nachtmerrie? Nou, ik denk hier niet over na eigenlijk. Het hele leven is een risico. Ik bedoel, je kan ook bij het uitgaan een klap voor je kop krijgen. Schieten is natuurlijk wel iets erger. Ik denk dat je vooral je best moet doen om gewoon goed en fatsoenlijk met mensen te communiceren. Maar heeft u dit wel eens meegemaakt? Ik heb hiervoor bij de politie gezeten. Toen wel, als deurwaarder gelukkig niet. Nee, ook nooit een klap gekregen? Nee. Nou ja, ik kan het nog anders zeggen. Wij zijn verleden jaar door de arbeidsinspectie gecontroleerd. Onze beroepsgroep die is een aandachtspunt voor de arbeidsinspectie. En die geloofde niet dat wij in 3 jaar tijd maar 1 klacht hadden. Of 1 melding van agressie. Nou moet ik eerlijk zeggen dat als je zeg maar schelden en bedreigen over de telefoon ook zou melden, dan vind ik dat er ook wel meer gemeld had mogen worden. Maar voor de rest hadden wij niks. En dat is omdat we er heel actief mee bezig zijn. Okay, ja, daar wil ik het over hebben. Want Geesje, dit is dus de methode die dit bureau in Ljouwert dus doet. Ze sturen dan een oormaning en dan krijg je dit kaartje erbij. En er zit bij, nou kan ik u helpen, onze medewerkers helpen u graag. Wat is dit effect? Wat denkt dat je bij hebt? Een stuk positiever natuurlijk. Dan zou je eerst een brief krijgen van eerste aanmaning en dreigende tekst. Weet ik dan altijd wat schrik, hè? Ja. Binnenzaffelen. Ja, en dan nog lees ik krijg van, het is net handig om de eerste bij te zetten, want dan betekent dat ik aan het tweede komt. Dus dan heb je nog meer tijd. En dit is gewoon de dialoog op ziekje, het gesprek omgaan. En dat werkt natuurlijk volle positiever. Hè? Wat je, jou komt ik weer waarom. Ja, want hoe werkt het in de praktijk? U stuurt iets op en dan? Nou, wij hebben onderzoek gedaan met de Rijksuniversiteit van Incassade. Daar hebben we 6 van die verschillende kaartjes bij brieven gedaan. We moesten er ook bijhouden bij welke brief welk kaartje. Nou, het waren er 8000, dus dat was redelijk wat werk. Het kaartje wat je net liet zien, dat was het winnende kaartje. En daar zit dan een psychologische theorie, die heet consistentie bij. Van, wilt u van uw schulden af? Wilt u zich daar geen zorgen meer over maken? Nou, dat wil iedereen, denk ik. En de laatste regel is dan, bel dan met Incassade.
Nou, dan zien we dat er in dat geval 27% meer is gebeld. Op het moment dat je ze dus... Het is vanuit de marketing, hè? Een positieve, als je een telefonische marketing hebt, dan geeft ook positieve vragen, hè? Positieve meldingen. En dan meestal maar steeds ja beantwoorden ze kinderen, dan gaat het gewoon. Ja, want dat gebeurt dus. Ze krijgen uiteindelijk het idee van, ze wil met mij in contact komen. Ja. En dan zeggen we dat er 24% meer mensen dus naar jou daar bellen. Maar betel je dit dan ook? Niet allemaal. Dat is natuurlijk wel voor ons het meest mooie als ze betalen aan incassade. Aan de andere kant zijn er ook mensen bij die dan op een gegeven moment, daar komt uit dat ze geen geld hebben. Dat het er echt niet in zit. En dat is dan meestal, ze bellen en dan vragen wij stuur formulieren op. Als er dan niet in zit, als de kale kip is, dan is het voor ons ook belangrijk om dat zo snel mogelijk te weten. Want dan hoeven we geen kosten te maken. Die zijn erbij. En dat is natuurlijk ook gewoon, het is vervelend. We hadden het er net in de gang ook over. Als je een ondernemer niet betalende klant hebt, kan het je de kop kosten. Maar het is wel de wereld. Ja. Het kan gebeuren. Nou is dit mooi. Hè? En dat helpt dus voor de opdrachthouders die zullen dan denken, die man die krijgt 24% meer respons, dus dan krijg ik mijn yield ook makkelijker voor om. Ja. Toch eventjes de achterliggende gedachte hierbij, want toen komt mij dus wel eens een keer en dan denk ik, ik maak het naar betalen. Ja. Maar dan binnen ze heel die hebben dat net. Die denken, zal het mij vallen. Wat is dat maar die betalingsmoraal in Nederland? Nou, ik vind het wel triest gesteld. Hè? Dat je hebben iets leveren en dat mensen nou rustig... vooral, dat is ik in het bedrijfsleven zo. Dat is rustig 2 maanden, 3 maanden. En als MKB'er moet je soms... vorige week stond in de kranten dat HEMA hier zijn leveranciers zijn van... we rekken de termijn op dat 120 dagen. Nou, dat is 4 maand. En voor de oerhiet, daar wie vroeger ik altijd een heel soort gesteggel hoor dat de oerhieten slechter betalen weer, maar daar is nou weer wetgeving over dat die binnen een maand betalen moeten. Maar de Belastingdienst die vraagt van mij om te betalen en die wacht het zelf even volgens mij 6 weken. Ja, dat is altijd in harde schaan, hè, dus ja, daar kun je net zo vol zien van. Nee. Maar dat is wel heel vervelend. Maar de moraal is wel vrij, ik zit al boter bij de vis. En dat is dan het voordeel van het horeca vaak. Dat ken je me makkelijk. Ja. Maar bijvoorbeeld de weekamps. Die dit ik net in de hoorn werken? Nou, die het wel makkelijker maken natuurlijk. Dus dat is hetzelfde als mijn creditcards. We hadden altijd het beeld van een Amerikaan die dan hun creditcard terugknippen. Maar ja, dat online. En ik denk dat het zo is van, als je nog net meer, de pinpas doet het net meer. Maar je kan online nog wel iets kopen, dan op afbetaling. Ja, en je hebt nodig. Je hebt natuurlijk meestal een gat in de hand. Ja, dan ben je er net zo vol aan te rijden. Maar Joost zei ze, we zorgen vooral de middenstanders die terug omstandigheden onder wetten staan. Zorg je nog een soort van die weekkamptypes die het diep maar bestellen? Nou, Weekamp is nou eigenlijk net een slecht voorbeeld. Die hebben het heel goed voor elkaar. Ja. Ja, wat je ziet is dat mensen hebben geen gevoel meer met geld natuurlijk. Hè. Vroeger had je een portemonnee en dan voelde je hoe dik die was. Vroeger was het natuurlijk ook zo dat je zat in een dorp en iedereen wist wat je verdiende. Dus als jij daar bij de slager kwam, die zei 10 biefstukken, dan zei die slager, dat is helemaal niet verstandig. Niet doen. En tegenwoordig kan dat allemaal. En het vervelende is natuurlijk, loopt door de Nieuwstad, hier in Leeuwarden. Dus hier allemaal posters van jij moet de nieuwste iPhone hebben. Laat het nou net zo zijn dat de groep die het minste geld heeft, de minste weerstand heeft tegen dat soort posters. Zeg maar, dat soort marketing. Nou, dat maakt het wel heel moeilijk natuurlijk. Dat zorgt ervoor dat kinderen met mobiele telefoons rondlopen waar wij zitten te zuchten als we de 20 moeten kopen voor het bedrijf. Dat doen we weer een bak geld. Is er dan een soort van psychologie in je zitten, maar die jou dus echt hanteren? Ja, nou, dingen waar wij ook met de universiteit bezig zijn geweest bijvoorbeeld, is als iemand wat koopt, dan is hij blij. Dat is onze oude jachtinstinct. Hoe je dat bijvoorbeeld terug zou kunnen roepen, bijvoorbeeld in het geval van Geesje, is dat je wat een foto van zo'n bruiloft erbij doet. Van goh, daar had je het voor gedaan, hè? Dat roepen we in herinnering, zo leuk was het. En daar roep je dan ook die verplichting mee op, dus moet je ook betalen. Ja. Want zo zitten we wel in elkaar. En door dat soort technieken te gebruiken, wij hebben ook dit soort dingen bijvoorbeeld, wat wij doen is heel moeilijk. Nou, dit is een infographic. Het legt het in plaatjes uit wat er allemaal gebeurt. En in Amsterdam bijvoorbeeld, en meestal is het zo dat ze tegen mensen zeggen, hier heb je het, kijk maar eventjes. Ja. En dan komen we zo terug. En dat werkt het? Dat werkt, ja. Dat vinden mensen makkelijk. En alles om maar te zwagen dat wij wat makkelijker betalen. En dan wordt het een mooier vrouw, denk ik, of net? Absoluut. En het gaat hier om vertrouwen. Ja, vertrouwen. Ja. En het is ook leuker werken. Zo. Ja. Denk ik. Mooi, bedankt. En de mensen die toe zitten en denken, ik heb nog een paar rekkings. Het is net zo dat je hoeft te scammen, je kan gewoon contact opnemen en dan kun je dat oplossen. Toch? We zijn ook zelfs vriendelijk. Ja, en dat is echt nog aardig. Ja, ja, dit wie bent. Zoek op Facebook of Twitter om op de hoogte te blijven van uw onderwerpen. En van nou dan een hele mooie joenteweeske nog.